deurbel, nee. Ding, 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 ding. Dus dat was een auto. Ja, maar is dit wel de vuurdeur? Wacht, er is nog een deur. Hallo! Hugo, Hugo. Ah jongens, kijk. Ik heb hem gevind. Sorry? Zij doen nog van alles. Ja? Hallo! Hallo! Hoi. Hoi, Bas. L1, programma onderweg. Gregor Timmermans, gewoon eens. Gewoon immers. Leuk, die humor. We zien geen reclame. We zien geen hoes en hoesblad. Want daar moet je niks van hebben. Klopt, staat op de deur, ja. En daarom durfden we je aan te bellen. Kijk. Omdat we dat allebei niet zien. Ik zocht die pupjes voor de raam. Ja. Fantastisch. Ja, mijn vrouw maakt ze. En die is er zeker niet. Die is toen net naar de kapper. Die is wel een uurtje terug. Oké. Ja, dan moeten we het Dus meteen als doen. het fine er wou weten, moest ze terugkomen. We doen het met gewone immers. Oh, kijk. Hey, geweldig hoes. Ja, Alt? dankjewel. Van 1933. Is ooit afgebrand ooit in 1930 en toen terug opgeboet. Oké. Ja. Best van Buggenum. Ik ben van Toer eigenlijk. Ai, Ai, ja. dan moest ze eigenlijk altijd vragen, best van een bok of een geit? Ja, dat klopt, dat moest ze vragen. Maar mijn vader was dirigent van het koor. En dat was een van de verenigingen hoe bokken en geiten in harmonie samenleven. Dus wij mochten, we waren met z'n vieren thuis, wij mochten geen blaasinstrument, we hebben allemaal piano gespeeld. Zodat we niet bok of geit zouden werden. Dus je wordt eigenlijk een soort van familie tussenpaus, word je. Ja, eigenlijk wel. Neutraal terrein. Wauw. Die bestaan ook in Toer. Ja, klopt. Hey, en wie is er dan in Buggenum terechtgekomen? Ja, ik moet gaan studeren en toen in Hengelo gaan werken. En mijn vrouw was ook van Toer, we zijn het jeugdwerk leren kennen. En op een gegeven moment kreeg ik een kleindochter, dacht ja, toch wel leuk bij de Sjoernoiers. Ja goed, en toen zijn we weer in de buurt gaan wonen. Dat hoef je niet per se Toer te zijn, dus ja, dat is deze plek geworden. Oké. Ja. En dit was een boetekanske? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja. En toen, toen was eigenlijk nog geen internet. In 1999 was dat. Toen kregen we van die, als papa sturen van die blaadjes op van de makelaars. Maar ja, tegen dat we dan hier waren de hoezen al verkocht. Dus op een gegeven moment hij als schoonmoeder gezegd van, ja, er zijn hoezen in Buggenum te kopen en we kosten het hier wel. Toen dachten we, ja, ga ik maar eens kijken en als het gaat is, dan doe ik maar een bod. En dus die deed dat. Meteen 20.000 guien toen nog over de verhoogprijs her. En toen hadden we het, dan moesten we alleen zelf nog zien, het hele hoes. Dus toen... Dus eigenlijk ongezien gekocht, min of meer? Ja, eigenlijk wel, ja. Maar ja, geen telspeed gehad. Dat kan ze zich tegenwoordig helemaal niet meer voorstellen, hè? Dat ze op zo'n manier nog een hoes... Ja, het is nog wel weer een beetje gekke werk dat mensen veel meer als ze verhoogprijs moeten bieden om... Ja, maar dat niet alleen, maar snel handelen, Mm. dat was een dentiet. Ja, met nog bladjes en Was even lastig. bladjes ja. opsturen. Ja. Geweldig. Wie is die vrouw van Dek zo creatief Ja, het is, geworden? dat zit er een beetje in. Haar vader was kunstschilder, dus het zit wel in de genen, denk ik. Ja. Heeft ze dat zelf bedacht met die cupjes? En Ja, ja. Dus als ik bedacht, op een gegeven moment wordt er overal poppen gekocht en oedijn gereten. En daar wordt wel iets joins van gemaakt. Ja, mag ze niet druk mee dat vrouwen ook op latere leeftijd nog met poppen spelen, hè? Nee, ik zou het allemaal niet zeggen. Dan knipt dat er maar goed. Nee, we knippen niet. We knippen niks. Nee. Nee. Hey, en dus we hebben elkaar bij jeugdwerk ontmoet. Ja. Hoe ging dat? Weet ze dat nog? Ja, dat weet ik nog. Ja, vertel. Ja, dat is iets zoals Jong Nederland en later is het jeugdwerk geworden. En ja, we horen allebei bij de leiding. En toen is op een gegeven moment de vonk overgeslagen. Dus zo moest leren kennen. BW sloeg de vonk het urzeur. Ja, een beetje tegelijk en een beetje laat, want we kosten dus al een paar jaar. Maar we hadden allebei in mijn zangers. En op een gegeven moment
kwam het zo uit dat we toch bij een zijn uitgekomen. Ja. Ja. En nu al net 3 weken geleden 25 jaar getrouwd. Dus, En dat is ook nog goed gevierd. met de kinderen zijn we op paard geweest. Nou Kijkduin, Huske, gehuurd. En daar hebben we het heel weekend samen de kinderen en door dan weer de aanhang van hebben we dat gevierd. Ja. Dus Gewoon klein, gezellig, onroos. Ja, klopt. Ja. Goh, 24 jaar getrouwd. Zeg ik tegen eens wat verrooien. Dat is zelf al 40 jaar getrouwd. Nee, ik ben dit jaar ook 24 jaar Oh, getrouwd. proficiat. Dus we kunnen ons de hand Ja. geven. Ja. Ja. En jij stoot groot vieren dan? Ja, we gaan wel een feestje geven. Maar ja, we zoeken altijd nog excuses om feestjes te geven. Maar laat ik de vraag eerst aan dich stellen. Wie heeft het voor elkaar gekregen? Want tegenwoordig, mensen gewoon zo snel weer ook oedijn. Ja. Wat is Ja, bij ik weet oog het, het cement tussen oog? Ja, de Pruisen zeggen, voor een erfolgreiche Ehe moest der man een beetje taub zijn en die vrouw een beetje blind. Dus misschien zeggen we dat wel. Dat koos ik nou niet. En dat gaat zich zo uit de mouw. Ja, nee, dat is me ook weer ingefluisterd, ja, toen mensen... Ja, maar daar haalt zagen. het nou gewoon even ergens vandaan. En ik kan me toch ook wel in een buurt voorstellen. In een buurt? Ja. Oké, nee, ik heb nog wel een buurt, Nee? gegeven, nee. Oké. Wat doet ze voor werk? Ik ben hoofdontwikkeling bij Netschroef in Helmond. Oké. Dus we maken allemaal schroeven en tandwieltjes en klein dingen voor in auto's. In auto's? Ja. Oké. Had ik een beetje posten Dus met ik best dat van dat liedje van, was dat niet van André van Duin? En een bootje, en Ja. een boertje, en een schroefje, en een Klopt, lepeltje. ja, dat en zou je een... kennen, ja. Ja, Oké. inderdaad. En wie had die vrouw eigenlijk? Chris Chris. Rolkes. En wat duidt Chris voor de kost? Op het moment eigenlijk vooral dit. Dus niet voor de kost, maar gewoon lekker bezig in opleiding in Belgisch. Door tekenen en schilderen. Oké. Dus zou je ze door eventueel haar werk van willen maken, van iets creatiefs? Ja, dat durf ik niet te zeggen. Kijk, ze zeggen het onderwijs, dat is begeleiding van kinderen die om wat voor reden dan ook extra hulp nodig hebben. Maar op het moment is ze eigenlijk voltijd hiermee bezig. Exposeert, althans je hebt er afsluiting van haar opleiding in Belgisch. Nu, eigenlijk over een paar maandjes is ze nu druk mee bezig. Met alles bijeen te harken. Oh, dus die moet nog beginnen, die expositie, of is die al begonnen? Nee, dus dat wordt binnenkort opgeboekt in die school in België. Dus dan zien de pupjes op de vensterbank, die zien dan weg? Nou, ik weet niet of ze die gaat exposeren of ander werk doorduidt. Dat is ze nog een beetje aan het zoeken wat ze daar wil voor uitkiezen. Leuk uur. Volg je hart, hè? Ja, dat klopt. Ja. Staat het ganse hoes vol met dingen van Chris? Ja, ook veel van haar vader, want haar vader heeft heel veel geschilderd. En, ik probeer het allemaal dat het toch in die kamer blijft. En anders geeft het alles... Mitch, had je al gekeken? Ik ben niet gekeken. Ja. Oh, allemaal klosjes garen. Ja, ze is heel veel met stof bezig. Ze is nu allemaal uig aan het naaien. Ik kan het wel even pakken. Er zijn allemaal foto's gemaakt die op stof afgedrukt en dan door weer met garen overheen aan het borduren en aan het naaien. We mogen niet heel even in het atelier kijken. Ja, altijd. Mag dat? Wel. Kom maar Ja. Oh, kijk. Kijk. De slakken lopen dich nog net niet meer bij. Ja, dit is nou wat schilderij van haar vader eigenlijk. Die heeft Jan Rolkes, dat is nu een paar jaar dood. Maar hij heeft heel veel geschilderd. Dus dat stuit hij nu even in de gang. 93. Ja, klopt. Ja, die is haar atelier dan. Is zoeiblauw de favoriete kleur van Chris kunnen zien? Er zit veel blauw in, ja. Maar Oh, heerlijk. het is jammer dat ze er is. Ja, dan moeten we een keer terugkomen als ze de horengoot het zetten. Ja, nou ja, dat is dadelijk, hè, want dan komt ze net van de kapper af. Dan kijken ze zo jong, ja, maar half 1 terug zijn. Kijk, en nou
Is er een reden voor waarom ze de kapjes met het gezicht naar binnen heeft gezet? Hè? Dat durf ik niet te zeggen. Dat moest wel worden. Ja, Jan Klaassen. En de politie, ja, dat zien die handpupjes, hè? Ik heb ze vroeger ook gehad. Ja, dus daar zijn die liefjes vanaf gehaald. En toen zijn ze opgesloten in dat is van poeierkoffie geweest. Van de Douwe Egberts. Ik herken ze. Maar geweldig, Guur, dat het, ja, heerlijk. Dit is echt een werkplek van een creatief Emus. Ja. En daarom vroeg ik ook van, mogen we even binnenkomen? Want dit is gewoon wel met alle klosjes. Ja, goed, en hier zijn ze dus is ze aan de uig bezig. Dat is dan ook voor het afstuderen expositie. Van de opleiding. Ja, dus een beetje stress. Want ze moet iedere dag minstens 1 oog maken, anders rijdt ze niet meer.